Goedemiddag allemaal. Fijn dat ik hier mag spreken en ook fijn dat jullie luisteren. Ik vind het wel een eer om hier te mogen spreken en ik dank u voor de uitnodiging. Ik wou het vandaag hebben over zorg dat je huis in orde is. En misschien wel een beetje een vreemd onderwerp, denken jullie. Maar ik zal het gewoon uitleggen. Het is namelijk al een paar jaar geleden dat ik door iemand werd benaderd die in Gant is geweest om daar leiders te trainen en conferenties te geven. Hij vertelde over een boekje dat ze daar wilden uitgeven en of ik mee wilde helpen dat we gaan drukken. En ik heb erover nagedacht en ik wil dan wel een gift doen als voorwaarde van dat hij dan het boekje uit Oeganda mee zou nemen. En zo afgesproken, zo gedaan. En ze kregen wat boekjes van hem. En ik was zo enthousiast over het boekje dat ik gevraagd heb een paar honderd bij te drukken. Zodat ik die zou kunnen verspreiden als ze kort daarop ook naar Oeganda zouden gaan. En dat heb ik gedaan en dat was een zegen voor velen. Het boekje heet Put Your House in Order. En datzelfde thema is eigenlijk ook voor ons land belangrijk. En ik heb daar een paar dingen van verwerkt in mijn preek. Maar ik wil eerst iets over mijn eigen leven vertellen. Ik ben geboren in de provincie Groningen. En ik groeide op in een gezin met mijn ouders en een zus en een broer. Mijn vader was tijdens de Tweede Wereldoorlog enkele jaren in Duitsland. En heeft daar natuurlijk heel erg slecht gehad. Mijn moeder kwam uit een groot gezin en had geen goede band met haar moeder. Mijn beide gelovige ouders waren dus emotioneel verwond geraakt. Ik herinner me nooit dat ze me vertelden dat ze van me hielden. Maar ik weet zeker dat ze dat wel deden. Ook herinner ik me niet dat ik met mijn vader of moeder op de schoot heb gezeten. Ik kan me ook geen knuffels meer herinneren. Het gevolg ervan was dat ik me eigenlijk onzeker voelde. Ik deed mijn best om een goede baan en een goed huis te krijgen. En de Heer heeft ons door zijn genade zeker wel gezegend. En bijna elke zondag ging ik naar de traditionele kerk. En wat later, dat was in 1992, naar de evangelische gemeente. Waar ik weer een aantal jaren later, dat was in 2000, ben gedoopt. Het kostte me vele jaren om meer te begrijpen over de onvoorwaardelijke liefde van de Vader in de hemel. En ik ben, net als jullie denk ik, ook nog aan het leren. Dus ik zeg niet dat ik het al heb gepakt. In Genesis 1 lezen we dat God de mensen heeft gemaakt naar zijn beeld. En wij zijn gemaakt voor een relatie met God. Maar ook om goed met andere mensen om te gaan. We hebben ook allemaal andere mensen nodig in ons leven. Kinderen leren van ouders wat goed is en ook wat fout is. We moeten hen ook leren dat er grenzen zijn. En hoe lief te hebben en ook hoe te zorgen voor anderen. In ons land is er de laatste jaren heel veel veranderd. Wat vroeger heel normaal was, in ons christelijke land, is nu voor velen niet meer normaal. Toen was het normaal dat vooral de man werkte en zorgde voor het inkomen van het gezin en dat de vrouw voor het gezin zorgde. Nu heb je veel werkende moeders en dat heeft ook zijn schaduwkant. Alles is veel duurder geworden en om toch een leuk huisje te hebben en op vakantie te kunnen gaan. Ja, dan is dat vaak met één inkomen niet meer te betalen. En dus gebeurt het soms dat de kinderen uitbesteed worden. En dan is nu voor velen een huwelijk tussen man en vrouw ook niet meer normaal. Je zou kunnen zeggen wat God verboden heeft, doen helaas velen wel. God heeft niet voor niks en zijn woord allemaal richtlijnen gegeven voor de mens. Het is voor onze eigen bestwil. En vroeger gingen we bijna niemand scheiden, maar ook dat is zoveel meer geworden. Ze hebben inmiddels veel vrouwen die alleen voor de kinderen moeten zorgen, zonder een vader. En ook zijn er vaders die alleen voor de kinderen moeten zorgen. Dus ook in dit land hebben veel vaders hun verantwoordelijkheid met opzet of gedwongen moeten opgeven om hun kinderen liefdevol op een veilige plek te laten opgroeien. Dat is traumatisch voor bijna alle kinderen. Met als gevolg dat vele jonge mensen niet echt weten wie ze zijn en geen goede voorbeelden zien.
En dan maken ze gemakkelijk dezelfde fouten als mijn ouders, of misschien nog erger. Ik heb een aantal punten, 7 stuks totaal. En de eerste is de vader in huis. De rol van de vader is dus veel meer dan geld in huis halen. De man moet tijd met zijn kind doorbrengen. Hoe zullen die kinderen leren hoe ze een goed kind kunnen zijn als de man er niet is? Uw kinderen hebben uw tijd dus nodig. En dus, we kunnen ons niet veroorloven om er maar heel wat uren voor de tv te zitten. Maar er pas een gesprek met iemand, een man die zei van, ja, ik heb veel kinderen, zegt hij, maar ik ben in mijn huwelijk zo vaak op reis geweest, ik was over de helft van de tijd niet thuis, dat ook de kinderen daar onder hebben geleden. En ze hebben hem het later ook verweten en dat heeft hij wel erkend. Dus hij heeft wel veel recht gezet, maar toch, hij zit wel met gevolgen ervan. Het is heel moeilijk voor kinderen om goede mensen te worden zonder het voorbeeld van goede vaders en moeders. Het grote probleem is dat velen niet of veel te weinig aanwezig zijn in het leven van hun kinderen. Kinderen hebben natuurlijk de onvoorwaardelijke liefde van de beide ouders hard nodig. Mensen die een slecht vaderbeeld hebben gekregen, hebben vaak meer moeite God als vader te zien. Dan is Jezus prima, maar Vader God zal hij mij straffen? Heft hij het vingertje op? Kan ik het me goed genoeg doen? Of gaat hij mij misschien afwijzen? Mijn tweede punt is zelfbeeld. De wereld zegt dat je bent wat je doet. En het gevolg is dat veel mensen zich daardoor onzeker voelen. Maar we zijn niet wat we doen. Je baan of opleiding is niet je identiteit namelijk. In Christus zijn we volledig geaccepteerd en waardevol. In Johannes 1 vers 12 uit de basisbijbel staat: maar alle mensen die wel in hem geloven, heeft hij het recht gegeven om kinderen van God te worden. Ze worden opnieuw geboren. Ze worden dan niet uit vlees en bloed geboren en niet door de verlangens van een man, maar een geest wordt geboren uit God. Dus wie Jezus heeft aangenomen, die is een nieuwe schepping. De apostel Paulus zegt in Galaten 4 vers 6: en omdat jullie kinderen van God zijn, heeft God de geest van zijn zoon in jullie hart uitgestort. De geest roept in je: lieve vader. Jullie zijn dus geen slaven meer, maar kinderen van God. En dat jullie Gods kinderen zijn, erven jullie ook dankzij Christus. Dankzij het verbrachte werk van Jezus. Veel mensen zijn erg verwond geraakt in het leven en hebben geen goed zelfbeeld meer. Of misschien nooit gehad. Maar hoe krijg ik dan wel een goed zelfbeeld? We kunnen onszelf in spiegel zien, maar dat is dan maar de buitenkant. Het gaat vooral om je binnenste, om wat in je hart is. De spiegel van een kind zijn de ouders, verzorgers en leerkrachten. Op deze manier moet een kind leren wat normaal en wat abnormaal gedrag is. Een kind moet veel horen dat het geliefd en waardevol is, maar het ook voelen, dus aangeraakt worden. Kinderen moeten ook grenzen leren. Wat is goed en wat is niet goed? En hoe ga je om met als je gecorrigeerd wordt? Het is zo belangrijk dat je kinderen volledig accepteert en liefde hebben, omdat we eenmaal je kinderen zijn. Maar ze moeten ook weten dat je niet alles kunt accepteren wat ze doen. En punt 3 is de onvoorwaardelijke liefde. We weten dat Jezus zijn leven gaf voor alle mensen, uit liefde voor ons allemaal. Gods liefdesbrief is in feite voor iedereen. En mijn kind, ik weet alles over jou. Ik weet wanneer je zit en wanneer je staat, Psalm 139 vers 1. Ik ben bekend met al jouw wegen, Psalm 139 vers 3. Elk haar is op je hoofd zelfs geteld, Matthäus 10 vers 30. Ik schiep jou naar mijn evenbeeld, Genesis 1 vers 27. In mij leef je, beweeg je en ben je. Uit mij kom je voort. Jeremia, Handelingen 17 vers 28. Ik kende jou al voordat je werd verwekt, Jeremia 1 vers 5.
Ik koos jou toen ik ook voor de schepping koos. Efeziërs 1 vers 11. Je bent geen fout. Jouw daden staan opgeschreven in mijn boek. Ik was pas aan het lezen aan een mooi boekje. En dat is De Vader naar wie je verlangt. En daar kwam ik heel veel mooie stukjes tegen. Maar ik pik er nu even eentje uit. En dit gaat over een jonge man van 21 jaar. En zijn vader was voorganger, maar die was pas overleden. En 2 maanden na de dood van zijn vader stond hij zelf op de kansel. En toen zei hij van, als kind bracht ik eens een dag bij mijn grootmoeder door. Tegen de avond stak er een zware storm op. Hoe kwam je thuis, kind? Vroeg ze. Maar toen kwam mijn vader mij ophalen. Hij had een grote blauwe jas aan. En toen we naar buiten gingen, zei hij, kom hier, onder mijn jas. Ik kroop onder zijn jas, pakte zijn hand en dan gingen we. Ik kon helemaal niets zien terwijl we door de plassen en de modder liepen. Ik hoorde de regen en het donder en pakte mijn vaders hand stevig vast. Ik zou dwaas zijn als ik over ging klagen dat het donker om me heen was. Het was immers de jas van mijn vader die me tegen het weer beschermde, waardoor het donker was. Vader kende de weg, dat wist ik. En toen de jas openging, waren we thuis. Vader had me veilig thuisgebracht. Zo is het ook met onze Vader in de hemel. Als we naar hem of op hem vertrouwen, dan houdt hij onze hand vast, neemt ons onder zijn vleugels en brengt ons veilig door storm en onweer heen. Amen. Dus de Heer houdt onvoorwaardelijk van ons allemaal. Belangrijk is om te begrijpen wat liefde werkelijk betekent. Velen groeien op met voorwaardelijke liefde. Dat had ik in feite ook. Wat betekent het als je goed doet en je goed gedraagt, je geaccepteerd wordt? Maar hoe behandel je kinderen of man als ze iets slechts doen of als ze een foutje hebben gemaakt? Gebruik je dan slechte woorden of ben je boos of wat dan ook? Als kinderen pas horen dat ze goed zijn als ze iets goeds doen, beginnen ze te geloven dat die acceptatie voorwaardelijk is. Ze beginnen te geloven dat je van je houdt vanwege wat ze doen. Maar de agape-liefde is onvoorwaardelijk. Amen. Je houdt van je omdat het je kinderen zijn. De liefde is gebaseerd op wat ze zijn en niet op wat ze doen. Dus de woorden van ik hou van je zijn zo krachtig en zijn ook zo genezend voor iedereen. Dus vaders en moeders, vertellen het uw kinderen elke dag. Mijn vierde punt is liefde en respect. In Matthäus 7 lezen we 35 tot 40. Ook uit de basisbijbel. Een van hen, een wetgeleerde, ging naar hem toe en vroeg hem, meester, wat is de belangrijkste wet in de wet van Mozes? Hij zei tegen hen, deze, houd van je Heer, de God, met je heel je hart, met je hele ziel en met je hele verstand. Dat is de eerste en belangrijkste wet. De tweede, die net zo belangrijk is, is deze. Houd net zoveel van je broeders als van jezelf. De hele wet van Mozes en de boeken van de profeten gaan over deze twee wetten. Dus Jezus gaf ons de opdracht om onze naasten lief te hebben. In Johannes 13 vers 34 lezen we, ik geef jullie een nieuw hart. Ik geef jullie een nieuwe wet. Houd net zoveel elkaar als ik van jullie. Als jullie veel van elkaar houden, zal iedereen kunnen zien dat jullie mijn leerlingen zijn. Weet dat de Vader in de hemel zoveel van je houdt. Hij gaf immers zijn Zoon, Jezus, voor jou en mij. God houdt van ons omdat we zijn kinderen zijn. Johannes 1, vers 4. Johannes, 1 Johannes 4, vers 19. Wij houden van God omdat Hij eerst van ons hield. Als je zegt dat je van God houdt, maar een hekel hebt aan je broeders of zuster, dan ben je een leugenaar. Maar als je niet houdt van je broeder of zuster die je kunt zien, hoe kun je houden van God die je niet kunt zien? Daarom is het onbevolen, als je van hem houdt, moet je ook van je broeders en zusters houden.
En Efeze 6 vers 1. Kinderen, wees in de Heer gehoorzaam aan jullie ouders, want dat is zoals het hoort. Heb respect voor je vader en moeder en zorg voor hen. Want dat is de eerste leefregel van de 10 geboden waar God een belofte bij heeft gegeven. Die belofte is, als jullie dat doen, zal het goed gaan met jullie en zullen jullie lang leven op deze aarde. Dus vaders, maken jullie kinderen niet boos, irriteer ze niet, voed hen op, Gods manier op en vertel hen over mij. We weten dat Jezus ook veel geduld had met zijn 12 discipelen. Die maakten ook fouten. Dus ondanks de fouten die zijn discipelen maakten, had hij veel geduld met hen en hield hij van hen. Dus maar ondanks hun fouten stuurde hij ze er wel op uit om de zieken te genezen en de demonen uit te drijven. Maar Jezus moest ook af en toe zijn discipelen corrigeren. Kinderen en ook volwassenen moeten leren anderen ook te respecteren. We moeten van hen houden, ondanks wat ze doen. En we maken immers allemaal wel fouten. Dus probeer mensen te helpen van hun fouten te leren. Voor een vrouw is het zo belangrijk om zich geliefd te voelen. En voor een man is het om gerespecteerd te worden. Soms heeft een vrouw meer respect voor iemand anders dan voor haar eigen man. Dat is natuurlijk niet goed. Uw man is de vader van uw kinderen en daarom moet u hem respecteren. Kinderen leren van wat ze zien en horen van de ouders. Het is dus zo belangrijk om een goede voorbeeld te geven. Dochters moeten van hun vader leren hoe ze anderen moeten respecteren en hoe ze haar toekomstige echtgenoot met respect moeten behandelen in liefde. En niet in angst. Dus vaders bevestigen hun kinderen in hun identiteit. Een jongens moeten van hun vader leren hoe een man een vrouw met respect, liefde en zorg moet behandelen. Mijn vijfde punt is de kracht van vergeving. In Colossenzen 1 lezen ook: jullie zullen de vader danken, jullie geschikt heeft gemaakt om zijn erfenis te krijgen. Die erfenis ligt klaar voor iedereen die bij zijn koninkrijk van het licht hoort. Hij heeft ons gered uit de macht van de duisternis. Hij was overgeplaatst in het koninkrijk van zijn zoon, van wie hij heel veel houdt. Hij heeft ons gered door de dood van zijn zoon. Want dankzij zijn dood heeft God ons al onze ongehoorzaamheid kunnen vergeven. Dus we weten dat wie Jezus heeft aangenomen, dat hij onze zonden vergeven heeft. En daarom is het ook zo belangrijk om anderen te vergeven. Galaten 6 zegt van en 1 en 2. Broers en zusters, stel dat jullie merken dat iemand in de gemeente iets slechts heeft gedaan, dan moeten jullie je door de geest laten leiden en hem weer op de rechte pad brengen. Doe dat op een vriendelijke manier. Doe niet alsof je beter weet dan hij. Je moet eraan denken dat je zelf ook in de verleiding kan komen en ongehoorzaam aan God kan zijn. Help elkaar met de moeilijke dingen in het leven. Amen. Want dan doe je wat de wet van Christus van jullie vraagt. Jezus heeft onze zonden aan het kruis gedragen, maar we moeten niet in de zonde blijven. We moeten daar uitkomen. Amen. De zonde ligt namelijk als een belager aan de deur. De tegenstander van God wil namelijk iedereen verleiden om verkeerde dingen te gaan doen. We lezen het al in Genesis 4. Toen zei de Heer tegen Kaïn: waarom ben je zo kwaad? Waarom kijk je zo boos? Als je doet wat goed is, dan ben ik toch blij met je. Maar als je slechte dingen doet, doe het kwaad op je bij de deur van je hart. Het wil je grijpen, maar jij moet sterker zijn dan het kwaad. Dus wij moeten het kwaad weerstaan. Zonde brengt vaak veel ellende, maar echter ook scheiding. Het niet beleiden van zonde schept afstand en schade relatie. Zonde veroorzaakt wonden en kan je pijn doen als een mes. Je maakt het allemaal mee dat je je verraden voelt. Dat mensen je afwijzen. Dat mensen je vals beschuldigen. En veel relaties zijn verbroken omdat mensen niet weten hoe ze dat moeten herstellen. De Bijbel leert echt heel duidelijk hoe dat wel moet. Je moet een fout die je hebt gedaan bekennen en de andere partij vragen om je te vergeven. Vertel de persoon wat je verkeerd hebt gedaan.
En wees gewoon eerlijk. De reden namelijk waarom je vergeeft is niet omdat die ander het verdient, maar omdat je vrede verdient. Het is voor je eigen gezondheid. Dus ook vergeven als die ander geen vergeving vraagt. En dat kan best wel heel moeilijk zijn. Ik heb ook die ervaring. Pas dus wel op voor bitterheid. De Bijbel zegt namelijk ook in Spreuken 4, vers 23. Bewaar je hart beter dan alle andere dingen, want in je hart is de bron van het leven. Ja. We maken in het leven allemaal moeilijke dingen mee. En veel mensen hebben te maken met afwijzing. Maar hoe kom je daar doorheen? Laat echter de pijn in je leven niet je leven beheersen. Praat er met iemand over. He? En geef het over aan God. Laat het los. Laat al je woede, bitterheid en pijn los. En stap nog vandaag in de vrijheid. Ik vertel nog wat meer over een hele moeilijke periode in mijn eigen leven. Het was in de jaren 90 dat iemand die mij erg dierbaar was, mij een paar jaar lang heel veel pijn deed. Dat was echt heel veel. En de pijn van de afwijzing en dergelijke, die persoon was aangedaan, die werd op mij geprojecteerd, werd op mij afgereageerd. En dat ging een hele poos door, dat ging meer dan 3 jaar door. En het hield op een hele vreemde manier op. Echt een hele vreemde manier. En dat was omdat die persoon de hand aan zichzelf had geslagen. Als je nou niet afrekent met diepe pijn, dan nodig je de duisternis uit om binnen te komen. Ja. En het was natuurlijk zeker verdrietig van dat die persoon een eind aan zijn leven heeft gemaakt. En een jaar later, toen werd ik op een gegeven moment depressief. En dan dacht ik van ja, hoe kan dat nou? En iemand zei tegen mij van, nou, je hebt waarschijnlijk die persoon niet vergeven. Maar ik dacht van wel. Maar goed, toch heb ik er werk van gemaakt. Ik ben alles gaan opschrijven wat die persoon mij had aangedaan. En dat was best aardig wat, er waren heel wat punten. En op een avond heb ik echt veel tijd voor genomen. Ik heb, toen ik alleen was, heb ik het allemaal naar God uitgeroepen. Al die punten. Want ik kon het gewoon niet alleen. Het was gewoon te veel. Ik kon daar, ik had gewoon hulp van de Heer nodig, door van de Heilige Geest nodig. En tussen al die punten door heb ik ook veel tranen gelaten. En het echt naar God uitgeroepen. En daarin ben ik in slaap gevallen. Ik heb wel een aparte droom gehad, ik weet niet meer wat. Maar prijs God, de volgende dag was de depressie weg. Amen. En is ook niet meer teruggekomen. Ik was daar echt vanaf. Ja. Dus, maar goed. We kennen in allemaal het Bijbelgedeelte in 1 Samuel 16, waar David door Samuel tot koning wordt gezalfd. En David was daar echter niet bij toen Samuel met zijn familie aan een maaltijd zat. Want Samuel had gezegd, ik wil bij jullie in huis komen, bij de vader van David. En David werd er pas later bijgeroepen. En misschien was hij wel een buitenechtelijk kind. Dat weet ik nog niet, het staat niet in de Bijbel, maar het was wel een beetje raar dat niet alle kinderen erbij waren. Wij kennen ook al het verhaal over koning David, dat hij later een getrouwde vrouw nam en een kind bij haar verwekte. Maar hij weigerde eerst zijn zonden te beleiden. En dat bracht een hoop ellende over hemzelf en ook over zijn land. Maar ook dat een paar van zijn zonen er een zoontje van hadden gemaakt. En dat David er eigenlijk niet kon handelen. Hij trad er niet tegenop. Dus had David eigenlijk dan wel voldoende goede voorbeelden van zijn eigen vader gehad? We weten het niet. Wel zag God zijn hart aan en God noemde hem, ondanks zijn fouten en zonden, een man naar zijn hart. Dus het is echt zo belangrijk om je zonden te beleiden en het liefst een persoon te vinden om je zonden open te beleiden. Breng dus alles in het licht van de Heer. Laat geen enkel geheim in je hart leven.
Schop de duisternis eruit in Jezus naam. En laat de Heilige Geest de lege plekken in je hart opvullen. Mijn ene laatste punt is het hart van de Vader. In Lucas 15 lezen we het bijzondere verhaal van Jezus over de verloren zoon. Ik noem deze gelijkenis liever het verhaal van de liefhebbende vader. Er zijn ook heel veel boeken over geschreven. Naar aanleiding van deze gelijkenis. En onder andere Eindelijk Thuis van Henry Nouwe. En De Thuiskomst van Jack Winter. En ook deze die ik een stukje uitlas. De Vader naar wie je verlangt van Mark Stibbe. We kennen allemaal het verhaal van dat de jongste zoon op een gegeven moment besloot om terug te keren naar zijn vader. En onderweg heeft hij wellicht honderden keer in zichzelf herhaald wat hij zou zeggen. Het was toch niet niks om terug te keren naar je vader die vaarwel heeft gezegd. Ik lees een paar versen uit de basisbijbel. Toen ging hij eens goed nadenken. Hij zei bij zichzelf, de knechten van mijn vader hebben meer dan genoeg te eten. Maar ik ga je dood van de honger. Ik zal naar mijn vader gaan. Ik zal tegen hem zeggen, vader, je hebt verkeerd gedaan tegen God en tegen u. Ik ben het niet meer waard uw zoon te zijn. Mag ik alsjeblieft uw knecht als knecht bij u komen om weer te werken? En hij ging naar zijn vader terug. Dus hij ging ervaren naar zijn vader terug met van, nou ja, misschien wil hij mij accepteren. En misschien mag ik dan als zijn knecht weer op zijn land werken. In ieder geval weer te eten. En dan kan ik, heb ik beter dan wat ik nu heb. Maar goed, we weten dat zijn vader elke dag op de uitkijk stond. Hij had er ook voor kunnen kiezen om zich afgewezen te voelen, die vader dus. Maar hij koos voor vergeving. Hij had zijn zoon besloten een cadeau te geven dat hij niet verdiende. Het cadeau van vergeving. En dan zijn er een paar dingen die daar eigenlijk bij opvallen. De eerste was dat het een vergeving was die direct werd gegeven. Dus die vader rende naar hem toe en kuste hem. En vervolgens kreeg hij een bijzondere mantel aan. Een mantel van, je bent weer waardig, ik heb je hersteld. De vader eiste niet van zijn zoon dat hij vergeving zou verdienen door bijvoorbeeld goed gedrag te vertonen. Hij kreeg onvoorwaardelijke vergeving en liefde. Het tweede wat je opvalt is dat de vergeving helemaal compleet was. De vader hield niet wat achter. Hij zei niet tegen hem, ik vergeef je, maar ik zal het niet vergeten. Ook was het niet zo dat de vader zich voornam om in de toekomst, vroeger de misstappen van zijn zoon, bij de kast te halen. Als hij ooit iets verkeerd zou doen. Hij besloot zijn voorval niet meer te herinneren. Als derde punt was er dat een vergeving was die een offer vroeg. Het had de vader heel veel gekost om zijn zoon los te laten toen deze hem afwees. Maar hij had hem heel veel pijn gedaan. En het kostte hem ook heel veel om zijn zoon terug te nemen toen hij thuisgekomen was. Dus vergeving is niet altijd makkelijk. Vergeven kan pijn doen. Kan je heel veel pijn doen. Ten vierde was er ook een herstellende vergeving. De zoon kreeg een nieuwe mantel, prachtige schoenen en een zegelring van zijn vader. Daarmee zei de vader, je mag weer je oude positie als mijn zoon innemen. Onze relatie is weer heel, is weer compleet, is weer totaal hersteld. Dus wat een onbestelbare beeld van de onvoorwaardelijke liefde van God. Want dit is het beeld van de Vader in de hemel. En zo mogen ook beide mensen vergeven die ons iets hebben aangedaan. Het is niet altijd makkelijk, maar met Jezus kunnen we daar doorheen komen. Wij zijn vergeven door Jezus en de Heilige Geest zal ons de kracht geven om te vergeven. Maar we moeten wel zelf die stap zetten. Tot slot, laatste punt. Wees die man die onvoorwaardelijk van zijn vrouw en kinderen houdt. En wees die vrouw die onvoorwaardelijk van haar man en kinderen houdt. En wees die persoon die liefdevol is naar anderen. Denk nou niet dat het gras bij de buren groener is. Elk huis heeft immers een kruisje, want nergens gaat het volmaakt.
Dus mannen, respecteer je vrouw. Maak voldoende tijd voor elkaar. Help uw kinderen om emotioneel gezonde volwassen mannen en vrouwen te worden. Die een beter leven kunnen hebben als jij hebt gehad. Amen. In Malachi 4 zegt de Heer, zie, ik zal u de profeet Elia sturen. Voor de groot en geduchte dag des Heren komt. Hij zal de harten van de vaders tot de kinderen keren. En de harten van de kinderen tot hun vaders. Omdat ik niet kom en de aarde met een vloek zal slaan. We hebben dus nodig goede mannen, goede vaders, goede moeders. Volwassen vaders en moeders zijn heel belangrijk om een verandering te zijn en in te helpen volwassen te worden. Ook in de kerk heb je volwassen echtpaar nodig om andere jonge echtparen te helpen. En ook familieleden die elkaar respecteren en liefhebben. Dan zal het land genezen worden omdat de vloek verbroken is. Dan zullen je kinderen emotioneel gezonder volwassen worden. De geestelijke en natuurlijke armoede zal dan verdwijnen. Dan zullen onze landerijen weer veel produceren. En zal ons land bloeien. En de Heer zal ons land overvloedig zegenen. Amen. Amen.